Ik zet hem aan en op het moment als ik op start druk, dan gaat de app op zoek naar eventuele klanten die hier in de buurt zijn. Oké. Zien we al iemand opkomen? Soms gaat het snel, soms duurt het lang. In deze tijd duurt het meestal lang. En we hebben nog steeds geen rit die we kunnen oppikken? Nee. En er is nog steeds geen rit, hè? Nog steeds niet, nee. Dat duurt nog even dan? Het kan even duren, het kan ook... En dit is ook normaal dat het lang duurt? In deze tijd is het normaal dat je rond moet rijden op zoek naar een rit. Maar ja, en dit zijn nou dus de kosten die wij mislopen. Wij maken nu ook kosten. We verbruiken brandstof, deze auto die kost geld, onze tijd kost geld. Wat wij niet vergoed krijgen bij Uber. En straks wel? En straks wel, want deze tijd valt dan onder je werktijd. En daar horen we dus wel voor betaald. Ja. Die betaling is het belangrijkste? Niet het belangrijkste. Ik hoop dat, er meer voorwaarden gesteld kunnen worden. Waardoor wij veiliger kunnen rijden en ook zelf onze prijzen kunnen bepalen. En ook het aantal uren wat wij in de auto doorbrengen. Normaal gesproken ben je gewoon verplicht om 50 uur te rijden om daar echt wel wat aan te kunnen verdienen. En dat hoeft straks niet meer? Dat hoeft straks niet meer, nee. Want ik verwacht wel dat we daar nu netto meer aan overhouden. Nou, ik verwacht het niet alleen. Ik weet het wel zeker.